Dit is zeg maar de pagina voorafgaande aan. Hier zie je allerlei close-ups van een zich ontspinnende geweldscène. Die ik net uit beeld hou. Hè. Hier wordt geschoten. En dan begint hier eigenlijk de nieuwe scène. Motel, dining. Zitten ze lekker in met z'n tweeën koffie te drinken en even te overleggen. En daar was ik gebleven. Even kijken waar ik hem heb. Dat ben ik nu aan het inkten. Nu gaat het verhaal verder. Hier zie je dat ik... Hoppakee, dit is een nieuwe pagina. Hier zitten ze met z'n tweeën te overleggen. Hier zie je ook de serveerster op de voorgrond. En dan vertelt die kerel vertelt dan over hoe hij haar eerder als psychiater al een keer in de sessies heeft gehad. Je werkt het echt pagina voor pagina uit. Hè? Ja. Dus niet dat je eerst een deel schetst en dan... Ja, doe ik wel hoor. Ik schets het wel. Kijk, dit is die scène. Dit is de bladzijde die ik net niet zie met die close-upjes en dat pang-pang. Ja, dat is een hele ruwe schets. Ja, dit is een ruwe schets. Hier zie je ook die serveerster staan en dat meisje op de bank en zo. Hier is zeg maar de thumbnail-achtige setting. Maar dit hier is ook nog helemaal niet zo enorm uitgewerkt. Nee, ja, dat kan ik niet. Ik heb het vaak geprobeerd. Op het moment dat ik aan het schetsen sla, is het altijd ruw. En ik pas als ik de penseel nat heb en ik zit erboven, dan heb ik de rust om het uit te werken. Ik kan het niet zo diep uitwerken dat ik het al... Dus ja, ik doe het eigenlijk... Ik heb altijd één penseel in mijn hand en een potlood in de andere hand. Ik doe het altijd gelijk.